Kiosk. Komende vrijdag gaat in zaal De Mastbloem in Kruishouten de dansproductie Pechstrook van de Oudenaardse dansvereniging Break and Dance in première. Natuurlijk primeert de dans, maar er zit ook een verhaal achter. Het gaat over Fran, een jonge vrouw van 28, die pechmomenten uit haar dagboeken voorleest, die ze van jongs af aan zo elke keer een pechmomentje heeft gehad. Maar die stapelen zich op en dat begint een beetje lastig te worden. En dan is de vraag, wat gaat ze ermee doen? Breakdance blijft de jongste jaren gestaag groeien. Ze hebben nu al meer dan 600 leden die danslessen komen volgen. Ze kunnen natuurlijk niet allemaal op het podium staan. En je moet ook de tijd hebben om te oefenen. Want voor de repetities zijn ze al sinds maandag van 9 tot 9 uur bezig. Desondanks waren er genoeg dansers te vinden om Pechstrook op de planken te zetten. Ja, veel dansers. Het zijn er 50 in totaal die op het podium staan. Dus dat is een enorme organisatie. Ook om die als team het verhaal te laten vertellen, is belangrijk dat je daar tijd in steekt. Maar ze zijn heel gemotiveerd. Dus ja, ik ben heel nieuwsgierig naar vrijdag wat ons publiek er gaat van vinden. Deze dansers zijn al het langst bezig bij Break and Dance en ze zijn dan ook het voorbeeld van wat je na jaren lessen te volgen kunt bereiken. Het ziet er allemaal leuk uit, maar dansen is hard werken. Het werk aan de productie zelf, het verhaal schrijven, muziek kiezen en dansen bedenken, dat is al in januari begonnen. Maar de beloning is des te groter als je al dat werk aan het publiek kan tonen. Ja, het geeft enorm veel voldoening. Ja, niet alleen het publiek dat komt kijken, maar ook de deugd dat de dansers daarvan hebben om samen iets op te bouwen. Het is ook niet gemakkelijk, want ze engageren zich voor een langere periode. Zo, maar zo het plezier te zien dat ze eraan hebben om iets te vertellen met hun lichaam, met iets dat ze graag doen als hobby, is ja, dat, daarvoor doe ik het wel. Ja. De voorstellingen vinden komende vrijdag, zaterdag en zondag plaats in De Mastbloem in Kruishouten. Op zondag 28 en maandag 29 april en op woensdag 1 mei treden ze op in het cultureel centrum De Woeker in Oudenaarde. Alle informatie vind je op www.breakanddance.be.